Dat is wel het gevaar van zo'n programkabinet, wat het dan ook mogen worden, is dat je vooral technocraten krijgt. Want de idealisten, die willen vooral met eigen ideeën en dingen daartegen. Nou, maar als je zo'n programma krijgt wat toch een beetje op afstand van de Kamer, en dan gaat die Kamer dat beïnvloeden, en dan krijg je een soort technocraten erop. Nou ja, dus het is heel spannend wie er wordt gevraagd en wie er ja zegt. Ja. Maar ik zie daar ook wel weer voordelen in. Hè? Want het is natuurlijk helemaal nieuw, een beetje op afstand. De partijleiders in de Kamer. Mm-hmm. Dat is overigens geen grote gunst die Omtzigt of Van der Plas hebben gedaan. Want die zeiden altijd dat het willen we niet. Ja. Jessica zit natuurlijk nu in het kabinet en Wilders zegt dat hij het wel gewild had. Die twee hebben dan gezegd van omwille van het tot stand komen van het kabinet en ook een beetje afstand. Voor het dualisme kan het heel interessant zijn. Maar ik vraag me af, en dat ben ik met jou eens, hoe anders wordt het dan? Want Omtzigt die zegt, ik wil zo min mogelijk afspraken, maar wel op de punten die ik belangrijk vind. Dan moet het inhoudelijk heel duidelijk zijn. Ja. Ja, maar als iedereen dat doet, dan heb je alsnog een heel pakket. Ja. Ja, en er wordt nu gezegd, Geert Wilders die wordt dan het premierschap ontnomen, of dat zegt hij er zelf in ieder geval over, hij brengt een groot offer. Maar dat maakt het denk ik juist heel instabiel allemaal, want de vier partijleiders gaan in de Tweede Kamer zitten. Dat betekent dat iedereen, zodra ze er zin in hebben, de meerderheid aan het kabinet kan ontnemen, de stekker eruit kan trekken. Nou, dan heb je Geert Wilders vrij uitgesproken met de grootste fractie in de Tweede Kamer, die op een gegeven moment die peilingen blijft zien, waarin hij op 50 zetels staat. Die andere partijen staan op verlies. En dan komt er een moment dat hij denkt, en nu is het moment, ik ga toch voor het premierschap. Je hebt er veel vertrouwen in, Mats, als ik het zo hoor. Ja, sorry. Dat is misschien een beetje heel negatief gelijk. Wat vind je van deze theorie? Ik luister natuurlijk vol bewondering naar deze aanstormend duider. Ik luister nu naar de gevestigde duiders dan even. Ja. Nee, ik hoop vooral dat je de kans... Je vroeg het net van, wat vind je van Mats? Ik hoop vooral nou eens dat de generatie de kans krijgt om zich echt meerjarig te bewijzen. Hmm. Iemand als Jeroen Pauw of Wauke van Scherrenburg of Ferry Mingelen hebben ook niet in één jaar direct de top gehaald. En ik vind het belangrijk dat politiek duiders over een langere periode een ervaring opdoen en uiteindelijk ook uit hun geheugen, geschiedenis en zelf meegemaakte dingen kunnen beargumenteren. Dus ja. Maar terug naar je vraag. Ik vind het helemaal niet zo vernieuwend dat de partijleiders in de Kamer zitten. Want in 2017 vormden we ook een kabinet. En bleven Buma, Segers en ik ook in de Kamer zitten. Dus als dat nou de vernieuwing is, dat hebben we al eens eerder gedaan. En Bolkestein in de tijd bleef ook in de Kamer zitten. Maar even over je goede vriend, Geert Wilders. Die dan misschien, als hij ziet dat de peilingen maar doorgaan, opeens toeslaat en denkt, nu ga ik lekker de verkiezingen forceren. Geloof je daarin? Denk je dat het kan gebeuren? Dat is een gevaar, want Wilders is iemand die heel erg op dat soort prikkels reageert. Maar moet hij misschien op zijn leeftijd ook nog leren zich te beheersen? Het is een verantwoordelijkheid. Het is zo'n andere rol. Je hebt dat ook gezien met Emiel Roemer een tijdje. Hmm. De SP was altijd heel makkelijk tegen. En toen op een gegeven moment gingen ze hoog in de peilingen en kregen ze ook vragen, hoe dan wel? Ja. Ja, dat was lastig. Ja, toen werd het even wat moeilijker. Dus en dat is niet een soort schadefreude of ramptoerisme van mijn kant, maar gewoon wel dat ik geïnteresseerd ben. Ja, het is wel een andere rol. Maar je gaf net ook al aan, in die koelkast staan nog steeds allerlei denkbeelden die daar vroeg of laat ik eruit moeten komen. Dus... En waar je iemand als de essentie van... bedoel, het is bijna alsof je tegen de ChristenUnie zegt, lekker door blijven gaan, maar die Bijbel, daar gaan we het nu even niet meer over hebben. Dat mag niet meer de inspiratie van jullie denken zijn. Dat is een beetje, ik weet niet of jullie... En Geert Wilders zit nu zelf in de koelkast, dat las ik ook ergens. Niet alleen maar zijn idealen, maar de hele persoon is onhold gezet. Ja, hij gaat binnenkort zijn haar afscheren, heb ik gehoord. Dus het is helemaal klaar. Dan begint hij opnieuw. Hij heeft het er zelfs voor over om zijn haar af te scheren om het kabinet maar mogelijk te maken. Hij heeft niet gezegd, ik ga het doen. Nee, maar goed, bewijzen van. Het is natuurlijk, hij gaat wel heel ver. Hij heeft er wel heel veel voor over. En natuurlijk dat gedoogconstruct wat er ooit was, dat is natuurlijk niet zo goed bevallen destijds. Nee, want toen had hij echt op het moment... Ik kan me nog herinneren, dat ging om de AOW en zo. En dat was best een pijnlijk en moeilijk vraagstuk. En toen trok hij op een zaterdag, geloof ik, de keutel eruit. Hij de keutel eruit? Ja, of de keutel terug. Hij trok hem weer in, volgens mij. Hij trok hem weer in. Ja, de stekker eruit. Maar zo krijg je toch ook een taal evolueert. En ik vind, als ik nou zo deze twee uitdrukken naast elkaar zet, dan vind ik de keutel eruit trekken en ik denk aan Wilders, denk ik, dat zie ik hem wel. Ik zie trouwens ook voordeel als je geen rijbewijs meer hebt. Paul kan nu lekker een biertje drinken. Dat kon je normaal gesproken niet als je met de auto was. Nu zit hij lekker een biertje drinken. Ja, hartstikke lekker, Paul, toch? Ik had het al door. Ja, één. Twee is het maximum, hè, Paul? Ja, maar hij rijdt niet. Hij rijdt niet.
Nee, jij is zijn rijbewijs kwijt. Oh. Tenzij hij hem zo terugkrijgt van jou uit die achterbak. We zijn de reclame regelen. Het is inmiddels na vijven, toch? Nee, dan lukt het niet meer, sorry. Kofferbak gesloten. We gaan zo weer verder.